Op dinsdag 24 november worden de meiwerkers van de Passana Zwartgroep bij elkaar roepen voor een bijeenkomst in Dokkum. Er is min nijs. Met een schuldenlijst van 40 miljoen euro valt het doek van ziekenhuis de Sionsberg. Ook de 8 ouderijnscentra in onder andere Veenwouden, Ternat en op het Amelaan worden meisleept in het faillissement dat officieel op vrijdag 28 november uitsprutsen wordt en gevolgen had voor 1600 meiwerkers. Er worden 2 curatoren aangesteld. Ze gaan in peteer met verschillende partijen die het interesse hebben in onderdelen van de Zwartgroep. Er wordt een aparte stichting opgericht voor de ouderijnscentra. De medisch specialisten presenteren een eigen plan voor een troststart van de Sionsberg in een lietsere vorm en met minder personeel. Er wordt er een manifestatie organiseren in Dokkum en een debat houden met minister Schippers in Den Haag. Daarnaast ontstaan er tal van andere acties en initiatieven voor het behoud van de zorg in Noord-Eerst-Friesland. Het wordt een race in de klok. Want nog voor de crisis wil de curatoren helder hebben welke partij een troststart realiseren kan van het liefste ziekenhuis van Nederland.